Sporthal De Heegvenne in Verwerd wordt flink onder hand naam en dit is belangrijk voor het dorp. De sporthal is bijna 40 jaar oud, dus als binnensportvoorziening voor squallen en verenigingen is het natuurlijk belangrijk om deze sporthal van Verwerd te behouden. Het betekent wel dat we nu op dit moment geen gebruik maken van de sporthal. Dus er kan het zeilvoetballen worden, zowel van het team als van onze recreatieve voetballers. Nou, dat is wel wat lastig natuurlijk, maar ondertussen hebben we er als dorp en als inwoners van Verwerd natuurlijk ook hartstikke geweest, maar dat we straks een hele vernijde sporthal krijgen. Voor deze werkzaamheden wie een duidelijke aanleiding. Wie een opmerking over dat bepaalde materialen in de sporthal net brandveilig zijn, zoals de scheidingswanden en plafonds. Maar houten schroten en papierdoek. Dus die hebben we nou als eerste zeg maar, vervangen. Dat speelt hier in een kantine wat we nu staan. In een grote hal met wandbetimmering. Hier in een entreehal achter mij. Daar hebben we nou de plafonds en de wanden zeg maar, brandveilig maken. Daarnaast wordt ook het in en oor renoveren. Zoals hier in de kantine wat we nu staan, heb ik naar ventilatie aangebracht en naar radiatoren. Dat de hal wat brandveilig is, dan wil ik de sanitaire ruimte in een treehal nog vervangen. En als aanvulling daarop heb ik nog heel veel strijdenfase, maar ook nog de doucheruimte, maar kleedruimte, dat we die nog vernaaien kunnen. Terug leeftijden op het isolatiemateriaal en terug dat er net tegelijk sloopt worden koe in de 2 weken vervanging van de skieringswanden, moest de sporthal 2 weken langer dicht. Maar de sporthal ipent haast weer had warm. Maandag geven we weer open voor de sport. Dan is alles nog net klaar. Maar wel zodanig dat de hal gebruikt worden kan voor de sport. Toen we die vrede beginnen we de schema uitzien. Dan kunnen na week maandag weer sport worden. Net alleen vanuit het voetbal, maar ook vanuit andere sporten. Maar we worden verzorgen dat je weer een hele grote gebruik van maken wordt. En dat we grote mensen aan het sporten krijgen. En dat is natuurlijk hartstikke leuk.